Hoi. Wat een leuke hond. Mag ik een cadeautje geven aan de hond? Zeker. Ik ben benieuwd precies van je aanpak. Kijk maar even. Even kijken. Hoe oud is de hond? 10. 10. Ja. Ah. Is het een meisje? Ja, als een vrouwtje. Hoe heet ze? Robijntje. Oh, nog eentje. Ja, en Rasta. Hi. Willen jullie een speeltje? Kijk eens. Vind je dat leuk? Hier, kijken. Ja, mooi. Veel plezier ervan, alsjeblieft. Hallo. Mag ik een cadeautje geven voor de hond? En dan wil Tess, wil jij een cadeautje? Hoe heet de hond? Tess. Hey Tess, wil je een cadeautje uitkiezen? Nou, Hoe oud is Tess? Tess is al 12. 12. Hou je nog een beetje van spelen, Tess? Nou, niet zo heel veel Niet zo meer. heel van Die zijn wel heel knuffelen erg dan. grote, Tess. Ja, deze is al wat kleiner. Welke vind jij leuk? Pak maar. Ja, ze snapt er niet Kijk, uit Tess, alleen hier. maar. Hey. Kijk, Dit hè. hebben, Tess. Moet het vrouwtje zeker dragen. Ja, Hey. graag gedaan.